die maar op ons op de snelheid gesteld. Ja, ja. Die shift druk is hem op. Dat is hij weg. En dan een beetje scherp. Guidance. Shift druk op de guidance. Ja. En begin. Als hij kun je weer terug gaan uit je plaats zien. Als hij. Dat is zoals wat Bro wil zien daar. Ja. Anders gaan dan wat erop ons nog gehad het. Yes. In ieder geval. Ja, je kan stoppen. Trouwens, kijk voor ons. Alles dan kijk allemaal via je begint te doen. Ja. Dat is wel fout gaan om kijk allemaal via. Kan je shift trekken dus je wil. Sorry. Zelf dan. Ja, het is eruit zo. Samen met jou. Kijk, alles doet mooi, alles is raar. Web. Hallo?
Black. Money waves off.